Mijn naam is Anne en dit is Anne Werkt Bij. En je ziet het al, vandaag gaan we een kijkje nemen bij Blokker. Ja, want het weer zit nu misschien nog niet zo heel erg mee, maar het tuinseizoen dat zit eraan te komen. En ik heb al echt ontzettend zin om lekker buiten te gaan zitten tafelen en barbecuen. En het gezellig te maken met kaarsjes en kussentjes. Dus ja, dan moet je bij Blokker zijn natuurlijk. Dus we gaan een kijkje nemen. Jij bent zeker Francis? Ja, dat klopt. Klopt, ik ben Francis. Ja, wat leuk dat ik hier een dagje bij jullie mee mag komen kijken. Welkom. Dank je. En wil je je misschien even voorstellen en vertellen wat jij hier doet? Nou, ik ben Francis. Ik werk bijna 22 jaar bij Blokker. Zo. Inmiddels bijna 2 jaar in dit filiaal. En ja, ik ben bedrijfsleidster hier. Hartstikke leuk. En hoe ziet jouw werkdag er eigenlijk uit? Nou, we helpen voornamelijk natuurlijk klanten. Dat is ook het leukste dat we hier doen. Maar vandaag gaan we ook wat vracht verwerken. Ik heb wat kantoorwerkzaamheden. En verder verzorgen we de winkel. Oké, klinkt leuk. En wat mag ik vandaag gaan doen bij jou? Jij mag mij vandaag gaan helpen met vracht verwerken. Oké, super. En dan ben ik eigenlijk nog wel even benieuwd. Wat vind jij eigenlijk het leukste aan het assortiment van Blokker? Dat het zo varieert. We hebben echt een heel groot assortiment. We hebben echt verschillende afdelingen. En nu in ieder geval de tuin. En in het najaar hebben we natuurlijk ook de kerst, de seizoenen. Lekker afwisselend dus. Ja, ja, precies. Super. Nou, zullen we maar aan de slag gaan dan? Ja, zeker. Laten we starten. Oké. Het gaat er goed af. Wat een assortiment en alleen al Swiffers. Dat is ongelooflijk. Nou, hey. Goed bezig Anne. Zal ik je tuinassortiment nog even laten zien? Oh ja, leuk. Dat gaan we doen. Nou Anne, dit is onze tuinafdeling. Nou, ik heb je verteld, we hebben natuurlijk het basisassortiment van Blokker. Maar naast het basisassortiment heeft ons filiaal ook een gedeelte tuin. En dit zijn onze tuinsetjes. Naast de tuinsetjes verkopen we natuurlijk nog veel meer. Ik heb voorin nog heel veel artikelen voor de barbecue staan. En natuurlijk ook voor de bloempotten. Nou, bij deze wil ik je barbecue assortiment laten zien. Het weer laat ons nog een beetje in de steek, maar we zijn er helemaal klaar voor. Zodra het dadelijk een lekkere warme zomer wordt, kun je bij ons terecht voor de barbecues. Maar natuurlijk ook voor de ventilators. En om de tuin op te leuken hebben we heel veel leuke solarlampjes. En natuurlijk ook de bloempotten. Kijk dan hoe super schattig hier. Die lampjes en lampjes. Ik ben alles om het gooien. Ik ben eigenlijk super medewerker hier. Ik ga het maar even recht zetten. Maar echt schattig. Ja, tuinstoelen uitproberen is natuurlijk ook een belangrijk deel van mijn werkdag hier. Zo Anne, de dag zit erop. Ja, ben ik een beetje behulpzaam geweest? Of... Jazeker, jazeker, je hebt goed geholpen. Oké, gelukkig. Ik vond het ook heel erg leuk, vooral om te zien hoe ontzettend uitgebreid jullie assortiment is. Nou, dankjewel. Ja, dankjewel. Dat jullie niet alleen een hoop leuke tuindingen hebben, maar ook een heel breed assortiment speelgoed en alles om te tafelen en schoon te maken. Dus ja, super. Ja, dat klopt. Iedereen is hier welkom, van jong tot oud. Ja, nou hopen dat de zon snel gaat schijnen, dat we van al die leuke tuinsets kunnen gaan genieten. Dat hopen wij ook. Tot ziens en dankjewel. Ja, jij bedankt. Tot de volgende keer. Doei. Nou, wil jij nou meer inspiratie opdoen over hoe jij het gezellig kunt maken in huis en tuin? Kijk dan op www.woonboulevardheerlijk.nl/inspiratie. Doei!